Piratentoppers, hij is er eindelijk, of niet? Ja, gelukkig wel. We hebben er lang op moeten wachten, maar eindelijk is hij dan vers van de pers. En de uitreiking was natuurlijk op het Piratenfestijn. Ja, dat heb je goed gelezen. We waren in Marum. Ja, goed, die lieve man, meneer Hoes, 93 jaar, die daar gewoon toch het podium op komt en met ons de medley zingt zittend in een stoel. De hele zaal muisstil. Het was echt adembenemend. Wat is nou leuker, zingen met zulke grootheden of het zingen van je eigen nummers? Het zijn twee verschillende dingen. Met die grootheden, zoals jij ze dan noemt, en dat zijn ze natuurlijk ook, is wel heel bijzonder. Vooral met Johnny Hoes, omdat hij natuurlijk niet meer optreedt en niet meer vaak in het openbaar is. De beste man is al bijna 94 jaar. Maar ook Anneke Greunlo gaf vorig jaar nog steeds een concert en dan waar was het ook alweer? In Indonesië. Ja. Voor 32 of 33.000 mensen die gewoon allemaal voor Anneke Greunlo komen. En dan staan die jochies van de Piratentoppers, die staan dan op het podium met Anneke Greunlo. Met die grote jurk aan. En dat is wel heel bijzonder. Maar natuurlijk is het ook heel erg leuk om je eigen liedjes te zingen op het podium. En ook te zien dat mensen in de Polonaise gaan en lekker meedoen. Wij zijn dan wel de Piratentoppers. En we hebben ook bedacht om samen met Adriaan Hoes en Charlie Prik, om daar een nummer op te zetten die echt in de teken staat van de piraterij. En dat nummer is dan ook getiteld Piratenliefde. En de mensen die het nummer beluisteren, die beleven dan ook eigenlijk precies wat deze jongens eigenlijk allemaal doen. Van het opzetten van een antenne tot het aanvragen van de plaatjes. En die liefde voor de piraten, heeft er ook iets mee te maken met jullie cd-presentatie? Nou, jij slaat de spijker op de kop. Ik denk dat wij piratenmuziek maken als Piratentoppers en dan dus ook iets moeten doen voor de piraterij. En daar zijn we uiteraard heel blij mee. Dus we gaan ook die presentatie, daar komt ongetwijfeld nog een piraat in voor. Maar we houden die op de hoogte.